Ik ben Brander Roos, ik ben 65 jaar en ik probeer op zoveel mogelijk vlug mee te doen. Ja, ik heb ongeveer een 50 oude duiven, en 30 vliegers en wat kwekers. En ik heb meestal een kleine 40 jonge duiven. Ik ben in de duivensport gekomen. Mijn ooms van mijn moeders kant die hadden allemaal duiven. En van mijn vaders kant hadden we toen een jarenwacht was ook wat duiven. En toen vlogen we mee met de jonge duiven en dan moest ik bij de buren het gummiringetje heen brengen. Nou, ja, dan loop je daar snel heen. En toen moest ik wachten, want er zat een duif bij hem op het hok. Die moest eerst naar binnen voordat ik die ring mocht inleveren. Nou ja, dat heeft toen 1 of 2 jaar geduurd en toen is het weer gestopt. En toen ik een jaar of 15 was, toen zijn we weer een paar jaar met duiven begonnen. En toen ik echt trouwde, ja, van mijn 22e af en ik ben al 65. Toen ik eindelijk bericht kreeg op een WhatsApp van een medelid van onze vereniging, toen stond ik eerst op een Pipa ranking. En nou ja, dan feliciteerden ze je allemaal en op een gegeven moment toen keken anderen weer op wie heeft ze beter of zo, daar stond hij toen ook eerst. Maar toen hadden we 6 vluchten gehad, maar de 7e vlucht toen zakte hij weer. En dat ik de beste jonge duif van Nederland had, dat kwam een kameraad van mij achter, die rekende eruit. Anders had ik er niet eens een rekening mee gehouden. Niet. Nou ja, ik was wel trots en die laatste vlucht, toen moest hij eigenlijk nog mee. En de berichten waren niet zo heel goed voor Hins. Het was ook een zondaglossing. Ja, ik was blij dat hij weer op het hok als eerste landde. Want ja, het is een duif van de 8 vluchten. Is hij 7 keer mijn eerste geweest. En bij de proefvluchten, toen was het ook al 2 keer mijn eerste. En we hadden ook 2 proefvluchten vanaf Heino. En toen was hij ook telkens mijn eerste. Ja, zo'n jonge duif had ik nog nooit op het hok gehad. Ik heb wel eens vaker een asduif van de vereniging gehad, maar nooit dat hij elke week mijn eerste was. Ik heb die doffer, die heb ik toen in 2014 gekocht bij de Rijsduif. Dat is hier de tweede vereniging in Zwaversteinde. Daar zat maar 1 duif, dus het was gelijk ook de mooiste duif van de verkoping. En die komt van de combinatie Atema en die kocht ik toen voor een klein bedrag. Een paar jaar terug, toen kwam hier Theo Noorman uit Wanneperveen. Nou, die is hier een paar keer geweest en op een keer toen belde hij me op. Als ik ook een laat jong wou hebben, het zijn beste kweekkoppel. Nou ja, ik zei dat is nooit verkeerd. Dus die bracht hier dat jongen, dat is de moeder van die 24 dan. Toen die duif dus bovenaan stond voor nationale kampioenschappen, toen begonnen er allemaal mensen te bellen die het wel belang bij die duif hadden. En toen op een gegeven moment ja, was het bedrag mij te hoog en toen heb ik hem afgekocht. Ja, nou ja, het was een heel rustig duivinnetje en ze begon vrij vroeg te nestelen met een doffert. En nou, toen heb ik er wat kalkeieren onder gezet. En op een gegeven moment toen stapten ze weer van die kalkeieren af, maar toen hadden we het geluk dat die week de vluchten door het hete zomer niet doorging. En werden alle vluchten in Nederland afgelast. En die zondags daarvoor was ze van de eieren afgezet. Toen heb ik de zondags er maar weer wat eieren onder gestopt. En dan zat ze op een gegeven moment weer op een stuk of 6 kalkeieren en dat wou ze ook wel. Mijn wens is voor de toekomst dat ik nog een paar mooie vluchten kan meemaken. Ik zit hier het liefst zaterdag lekker rustig even op de duiven te wachten. Ik kijk ook altijd naar het noorden, want dan staan hier die bomen allemaal en dan zie je eigenlijk geen bomen echt aankomen, geen duiven aankomen. Nou ja, dan als die duiven dan hier overheen komen en er valt gelijk een uit, dat is prachtig.
Maar door de week vind ik het ook prachtig om even bij de duiven. Zoals nou de kweek, de jonge duiven, die zie je opgroeien en zo. Dat is ook allemaal prachtig. ...2020, ongelooflijk goed seizoen. Ik wil gewoon dat de klanten in de hele wereld succes hebben met de eierkampduiven. En dat blijkt hoe langer hoe meer. I really like discipline and my pigeons in season, they are like soldiers. Mijn systeem is Gabi, 50%. En ik gebruik Galaxy Light. En dan gingen die duiven los. Ik krijg er nu weer kippenvel van. Gewoon zo mooi.